doe ik mee. Tegen mij? Doe ik mee. Ik weet niet wat je bedoelt. Ik kan niet zeggen of je meedoet als je niet wat duidelijker bent. Doe ik mee. Wat bedoel je? Waaraan? Doe ik mee. Ja, je doet mee. Je doet mee, Jan Pronk. Jij zorgt voor levendige sociale politiek. Ik verheug me nu al op onze samenwerking. Doe ik mee? Nee, je doet niet mee. Je bent een fossiel. Je bent een matenaaier die eens in de zoveel tijd opduikt als het sociale geweten van de partij. Je bent een dinosaurus die me voor de voeten gaat lopen bij de dagelijkse politieke beslissingen. Ga toch eens met pensioen! Dus eerst moeten de oudjes langer doorwerken. En vervolgens, als het meneer niet goed uitkomt, moet ik met pensioen. Och, Wouter. Altijd maar draaien. Doe je mond toch eens open, Wouter. Ja, ik zie het al. Oh, je hebt je wortels verwaarloosd. Ja. En hier zit een gat. Een groot gat op links. We zijn de oorlog in Irak ingerommeld. En je distancieert je van de sociale grondslag van de partij. De ruimte die er is, die ga ik gebruiken. Waarom ben je niet eerder bij me gekomen, Wouter? Je had in april al geëtterd. Dan had ik andere zaken aan hoofd. De leider van de Partij van de Arbeid hoort de premier te leveren of in de Kamer te zitten. Dat heb je zelf gezegd. Als minister ben je tandenloos. De scherpe kantjes zijn er vanaf. Je hebt geen haar op te kiezen. Is dat gevoelig? Oh ja. Daar ligt een open zenuw. Maar het is niet door en door verrot. Het wordt een brug. En ik ben een hele goede bruggebouwer. Niet met die ouderwetse methodes. Rustig aan, Wouter. Zo saneer ik al jaren. Je moet wat meer van je afbijten. De oorlog in Irak. Daar moet je je tanden in zetten. Ik ben aan handen en voeten gebonden. Ik heb Jan-Peter beloofd dat ik niet zou doorbijten. Je kunt kiezen. Dooretteren? Of Jan Pronk met de Haarlemmer olie? De politicus met de langste adem. Niet alleen de langste, Jan. De melkgebitjes in de partij hebben me voorgedragen. Dit wordt de kroon op mijn werk. Wat deze partij nodig heeft, is veel meer diepgang. Niet het ene gat vullen met het andere, maar kiezen, kiezen en nog eens kiezen.